Welcome. This is the energy vibration lezing voor de boodschap de Sun, Moon en Rising Sign. Het is de derde week van maart, oké? En with the energy in de derde week van maart, wat we hebben hiermee te maken is beoordelen. En ik zie beoordelen over een vriend of een vriendin gaat beoordelen over jou doen, oké? Dus ik zie een young steer, maak of standbook person gaat beoordelen over jou. Dus however this issue en de situatie, whatever the speel is, ik zie een beoordeling waar een young steer, maak of standbook, maar it is a positive. However this is speel voor jullie, okay? Now, ik zie een contract, een nieuw contract. Als je bent een schoolmeester, the week begin from the 23 tot de 29, oké? Als je bent een schoolmeester of je werkt met kinderen, ik zie dat je contract wordt vernieuwen. However, this zit als is een situatie waar je kind was genomen. Ik zie dat ze krijgt een nieuwe contract. Oké, dus whatever the issue en de situatie is, ik zie dat ze krijgt een nieuwe contract en some nieuwe documentatie wordt getekend voor een kind. Voor sommigen van jullie, je krijgt een nieuw contract, oké? Dus als je was bang dat je contract wordt beëindigd of zo, nee, je krijgt een nieuw contract. Dus daar is geen zorgen, er is een nieuwe offer on de tafel voor jou. En voor sommigen van jullie dat werk met, ja, so it says, je helpt anderen. Ik zie een offer komt voor jou, oké? This is a positive contract of a positive offer dat komt op je board, oké? Als je hebt een situatie met de kinderen, ik zie dat een nieuwe documentation of iets wordt getekend voor jou en het kind. However, that is and however it speelt in je leven. Nou, vrouwen, ik zie dat de waarheid over een issue en een situatie komt best wel boven water. Nou, and whatever the issue en de situatie is, ik zie iemand gaat jullie vergeven. Iemand gaat jullie vergeven voor whatever the deceptiveness that is gespeeld. So it says the person heeft geen haat in ze. En ik zie een vergeven komt voor jou. Dus weet je, en dat is het. Het is iemand dat heeft iets gedaan tegen iemand. En de rechter komt op. Maar ik zie zo, het says the person denkt, weet je wat? Voor mij, het is zo, het says, weet je, jij moet met je kamer gaan leven. En ik zie de rechter realize wat is gebeurd. En ik zie dat je probeert met de rechter de issue te oplossen. En ik zie dat de persoon gaat je vergeven omdat je zag wat is gebeurd. En dan ik zie dat je gaat de situatie oplossen. En ik zie vergeven komt. En weet je wat het is, mensen? Als iemand vergeeft je, ik zie vergeven, maar jullie dames wordt gepakt voor iets. Oude dames, niet iedereen. Maar however it is gespeeld, it is so it says, jij misschien offert it of doet it, maar iemand anders heeft het echt gedaan. Oké, dat is de persoon. Dus als jij vraagt iemand wat om te doen, je hebt de persoon gevraagd. En de persoon heeft de actie uitgevoerd. Dat is de persoon dat wordt gepakt. Oké, however de issue en de situatie speelt. Ik zie heel veel zorgen voor de jonge mensen. Heel veel zorgen. Jullie jonge mensen gaat even achtervinden dat je hebt vijand. En dit is best wel moeilijk voor sommigen van jullie. Maar resolutie is hier voor jullie. Oké, dus whatever the issue is. Misschien ben je bang om je oudste of je oudste te verloren. Hoef geen zorgen vanwege door een oplossing. Komt best wel in. Oplossing komt best wel in. Oké, dus vandaar. Dan zien wij verdriet. Verdriet. Jullie zakenman, dat is verdriet. Ik zie communicatie tussen u en een stiermaker, een standboek, een zakenman. Whatever deze zakenman heeft gedaan,
Ik zie communicatie. Ik zie deze zakenman is verdriet. Verdriet geraakt over een situatie. Whatever de issue in de situatie is. Verdriet geraakt over een situatie. En ik vind dat sommige van jullie moeten gewoon echt, als is een vaderfiguur of een familielid, echt met de persoon praten. Omdat de persoon helpt om uit bepaalde situatie uit te komen. Whatever the issue in de situatie is, de persoon have je moet echt met die persoon gaan praten, oké? Van wekens door dat daar is. This person heeft hulp nodig, oké? Nou, wat zien wij hier? We zien een situatie waar iemand vanuit je woonplaats. Dit is iemand dat jullie kent. Misschien had je relatie met deze persoon. Of deze persoon vindt je best wel hardig. En ik zie dat deze persoon kan contact met je opnemen. En communiceer en gaat iets aan jou vertellen, oké? Deze persoon heeft een karmatic connectie met jou, oké? Deze persoon is iemand dat bekijkt en kijkt je rook voor jou zonder dat je het weet. Deze persoon kan een familielid dat maakt zich zorgen over jou of gewoon iemand, een aarde-engel dat bekijkt over jou en deze persoon wil even iets aan jou vertellen. Je hebt een sterke connectie met deze persoon. En deze persoon ga je waarschuwen en vertellen over iets wat die heeft achtergekomen. Oké? En neem het op. En deze persoon heeft geen slechte bedoeling voor jou. Echt niet. Oké? Deze persoon die heeft echt geen slechte bedoeling voor jou. Ik zie sommige van jullie, er is de onwetenschap over een issue en de situatie is nou over vanwege doordat there was a deceptive play wat deze vrouw heeft gedaan. Nou, deze vrouw is een visgrave of scorpionnetje. Deze vrouw heb je in moeilijkheden gebracht. En ik zal jullie waarschuwen als deze vrouw is een scorpionnetje en om deze vrouw uit de moeilijkheid te komen, die ga je onder de bos gooien. Dus je moet alert en open daarvoor. Omdat deze vrouw, om uit haar moeilijkheid te komen, ze ga je onder de bos gooien, mens. Dus realiseer dat. Nou, ik zie een rechtszaak. Een rechtszaak dat heeft mee te maken met de kreefpersoon. Ik zie dat een succes over deze kreefpersoon. Oké, je wordt succesvol over deze kreefpersoon. En whatever de rechtszaak was, ik zie dat sommige van jullie hebben stabiel balance. Omdat whatever de deceptiveness dat is gespeeld, ik zie dat je probeert balance te krijgen. En de issue en de situatie, omdat als je ziet, de anker is long-term stability. And there was some onrust voor sommige van jullie. En je krijgt iets en je wil dat niet. En je gaat echt krijgen wat je moet hebben. Het is zoiets als iemand probeert je status of zo te veranderen. En direct even gezien wat is gebeurd. En je krijgt het terug. Oké? Dus dat is best wel positief. Now, this is so positive. The outcomes en de overall van de week is dat daar is geluk. Sommige van jullie create geluk voor een stiermaak of steenbok. Oké? Dus het is zoiets als je creëert geluk voor deze persoon. Whatever the issue en de situatie is. Deze persoon kunnen geluk voor jij creëren, maar het is meer omdat het jouw lezen die staan op met de geluk. En als je had een issue met deze jong stiermaker of steenbok, ze hebben geluk vanwege dat ze gaat hier even uitkomen vanuit de situatie. Nou, ik ken een vriend of een vriendin, oké? En de situatie heeft met emotionele situatie tussen u en deze persoon. En ik vind dat het was een situatie waar there was some ontrek dat is bij deze persoon gegaan. En het is zoiets als je probeert nou in balance om te zetten. Je hebt zoiets als verdriet over wat is gebeurd en hoe ver het is gegaan. Het is zoiets als
Een kleine spelletje is too far gegaan waar mensen kunnen zijn leven verloren hierover. En ik zie dat je creëert balance for this person om geluk in this person leven. Dus ik ken een kind, ik ken een vriend, ik ken een vriend, ik ken een vriendin. However, this is gespeeld. This is zoiets is, je wil zeggen, ja, you know, mijn excuses. Sommige van jullie moeten deze jonge persoon ook terugbetalen. En je krijgt geluk om deze persoon terug te betalen. Oké? Dus however het is gespeeld in je leven. Zo is het. Oké? Dus mijn haar is nat geworden. We hebben twee kaart 1 en kaart 2. Kaart 1 is new career. Je workforce is geshift. Het positieve, nieuwe en successful outcomes. Oké, dus sommige van jullie misschien gaat career veranderen. Nou, dit is een andere. En wees voorzichtig hoe je assertive. Assertive betekent dat je staat stevig in je schoenen. Maar word voorzichtig hoe je dit doet. Vanwege doordat als je weet dat je hebt niet recht, niet doen. Omdat je gaat gewoon door de mantel vallen. Oké? Nou, delen deze leden. En ik spreek jullie best wel. En ik ga het even zeggen namaste. Tot de volgende keer.